Goedemorgen, goedemiddag. Het is begin maart. Mijn naam is Puk Vossen en dit is Brei en Haak vlog nummer 42. Het is heel vies weer, het regent buiten, het licht is donker en je hoort buiten schilders die harde geluiden maken. Ik zit al een paar uur te wachten tot ze daarmee ophouden, maar dat doen ze niet. Dus ik heb besloten om gewoon maar te gaan filmen. Welkom bij vlog 42. Mijn naam is Puk. Als je voor de eerste keer kijkt, super dat je me gevonden hebt. Er zijn dus nog 41 andere afleveringen te bekijken. En mocht je niks willen missen in het vervolg, dan kan je op de rode abonneerknop drukken in mijn YouTube kanaal van Bureau Vossen. Ben je een terugkerende kijker, dank je wel. Dan kan je natuurlijk net zo goed ook abonneren als je dat nog niet gedaan hebt. En blijf alsjeblieft schrijven en mailen en vertellen wat je nog mist in dit vlog, wat je er leuk aan vindt. En vertel het aan anderen. Waarom maak ik deze breinhaakvlogs? Nou, dat is eigenlijk heel simpel. Ik wil graag vertellen waar ik zelf mee bezig ben. Maar ik wil ook graag informeren en inspireren. Dus, dat is mijn introverhaal. Vandaag ga ik laten zien waar ik mee bezig ben. Onder andere met dit heerlijk vrolijke breisel. Ik heb een paar 28 steken ongeveer opgezet met twee draden. Ik heb van iedere bol één draad genomen. Het is een Riva van Long Yarns en Silk Hair van Lana Grossa. En dit wordt een sjaal die ik in de winkel zal gaan dragen bij Knotten. Daar werk ik iedere maandag als winkelmeisje. En dan hebben we natuurlijk altijd iets gebreids of gehaakts aan van garen uit de winkel. En het is ontzettend leuk om aan te werken, want het gaat lekker snel. En waar ik heel blij van word, zijn alle tinten die in het garen zitten. Ik wist het niet, maar ik hou dus echt van harde roze. Daar ben ik mee bezig en ik ben met mijn dijsokken bezig. Mijn trouwe kijkers weten dat ik voor de gein zei, ja, ik ben dijsokken aan het maken. Of nou, eigenlijk is het geen geintje. Ik ben ze echt aan het maken. Ik ben bij de teen begonnen en ik brei omhoog. En ik was heel stoer en eigenwijs begonnen op een lange rondbreinaald. Met twee sokken tegelijk. Ik zie in mijn vorige aflevering als je dat nog nooit hebt gezien. Dit heb ik al vaker in mijn leven geprobeerd om dat te doen. En het lukt me ook. Technisch is dat allemaal geen probleem. Maar ik vind het niet fijn breien. Twee sokken tegelijkertijd lijkt sneller te gaan. Als je het zo hoort. Maar voor mij is dat niet zo. En dat komt omdat ik niet in het ritme kom van lekker doorbreien. Wat ik wel ervaar als ik gewoon op korte sokkennaaltjes brei. En meestal ook nog wel op een lange rondbreinaald als ik er één sok op heb staan. Maar met twee tegelijk moet je twee keer zoveel schuiven, doorschuiven en de goede draad pakken. En nou, het werkt voor mij gewoon niet. Ik was het zo zat dat de sokken bijna wanten waren geworden. Want ik had ze zo vast en dacht ik, oh, ik kan net zo goed een duim er aan breien en een boord. En dan heb ik lekkere gestreepte wanten. Maar het sokgevoel is toch gebleven en ik ben dus nu de grote spie aan het breien. Dan ben je de steken aan het meerderen omdat je wreef natuurlijk groter en dikker is. Dus dat moet makkelijk over je voet heen kunnen, deze sok. Ik hou jullie op de hoogte en wil je vaker updates zien, heb je geen zin om 2 weken te wachten, volg dan mijn Instagram. Want daar post ik vaker foto's van de wips die ik aan het maken ben. We hebben deze aflevering ook weer een nieuwe giveaway. En dat is een charm, yarn charm set van de Purple Lady Designs. En een projecttasje die ze genaaid heeft voor jullie. Ik heb er nu even wat wol in gedaan, zodat je ziet hoe groot het is. Er kunnen makkelijk 200 gram strengen in. En wat zo fijn is aan dit tasje, je kan hem zo over je arm hangen en gewoon het breiwerk uitpakken of je haakwerk en aan de slag gaan. Hierover zometeen meer over de giveaway. En dan leg ik ook uit wat een yarn charm set is. Want dat heeft Teersa, de eigenaresse van de Purple Lady Designs, heel slim bedacht. Maar daarover zometeen meer. Eerst wil ik het even hebben over deze sjaal. Dit is mijn crossing border sjaal.
En dit patroon heb ik zelf ontworpen en gebruik ik tijdens mijn workshops kabels breien. De deelnemers van deze workshops krijgen sowieso dit patroon, omdat we mee aan de slag gaan. En na de grote kabelworkshop bij de breien. Na de brei- en haakdagen zal het patroon ook online verkrijgbaar zijn voor iedereen die het wil maken via Revelry. En ik heb het gemaakt van Alafos Lopi. Dat is IJslands garen en de kleur is groen. Heel mooi mosgroen. Je ziet het hier niet echt tot z'n recht komen omdat het buiten zo donker is, denk ik. En de afstand van de camera misschien. En je ziet dus dat er één, of eigenlijk twee kabels, maar één kabelrand in verwerkt is. Die workshop zit er aan te komen, maar wat nog veel eerder gaat gebeuren, dat is namelijk volgende week al de brei, de knit en not beurs in Tilburg. Ik zal even de flyer laten zien. In de wandelgangen of in de volksmond heet het de knit en knotbeurs. En het is in Tilburg in de koepelhal achter het station. Ik ga lesgeven, onder andere in de bubbelwarme steek. En ik zou het heel erg leuk vinden om je daar te ontmoeten en te zien. Er zijn veel meer andere workshops te doen en er zijn natuurlijk hartstikke veel standhouders. Niet alleen op het gebied van breien en haken, maar ook filten, borduren, allerlei manieren van draad verwerken. En bij mij kan je dus deze workshop volgen. Schrijf je snel in, er zijn nog een paar plekken. En ik hoop je te zien in Tilburg. Voor de kabelworkshop die ik ga geven, ben ik ook nog bezig met dit. Dit is een gratis patroon op Revelry. Ik ben even de naam vergeten, maar dat zal ik hier in de show notes zetten. En het is ontzettend lekker dik garen met heel veel kabels erin. We gaan verder met de giveaway. Het mooie sokkentasje. En een Yarn Charm set. Als je goed kijkt, zie je hier een clipje. En hier zie je een bedel met een ringetje. Waar heb je dat nou voor nodig? Nou, als je werkt met bolletjes garen die je zelf gedraaid hebt of zo koopt in de winkel, dan is het heel vaak zo dat de draad aan de buitenkant los gaat zitten en eraf gaat en alle kanten op gaat. Bijvoorbeeld zo. Met het knijpertje van de Yarn Charm set heb je daar geen last van, want daarmee zet je de draad vast en blijft die netjes waar het hoort. En het andere bedeltje doe je, daar doe je het garen doorheen waar je mee aan het werk bent. En hiermee raak je nooit de binnendraad meer kwijt. Dus je kan dit gewoon hop weer in je tas stoppen, maar je vindt altijd snel weer de draad terug waar je mee aan het werk was. Dit is mijn eigen Yarn Charm set. Die mag ik zelf gebruiken. Ik moet het natuurlijk uittesten, anders kan ik jullie er niet over vertellen. Maar één van mijn volgers zal dit mooie Eiffeltorentje Yarn Charm set winnen. Tiersa heeft ook nog stekenmarkeerders extra bijgedaan. En dus dit mooie projecttasje. Wil je dit winnen? Dan hoef je maar één ding te doen. En dat is niet waar. Twee dingen moet je doen. Je abonneert je op dit kanaal. En je mag een vraag beantwoorden. De vraag van deze week is: ben jij nou eigenlijk een breister of een haakster? Of ben jij een breier of een haker? Mijn antwoord op die vraag hoor je de volgende week. Of de volgende keer. Ik denk dat je het al weet. Maar ik wil het graag van jullie weten. Als je zou moeten kiezen, je mag maar één ding doen. Is het dan breien of haken? Je bericht kan je achterlaten, je antwoord hier op YouTube. Maar dat kan natuurlijk ook in de Revelry groep van Puk Vossen. En iedereen die dat gedaan heeft en mee wil doen, maakt kans op dit mooie pakketje. Tiersa, bedankt voor het beschikbaar stellen van deze prijs. En ik ga ondertussen mijn papier erbij pakken, die antwoord gaat geven op de vraag die Marie-Louise had. Ik heb hier een papier voor me liggen en dat gaat over hoe je nou verschillende garens noemt.
De dikte, de weight, het gewicht van het garen. Marie-Louise had de vraag, wat is nou eigenlijk fingering weight? Of wat bedoelen ze met DK yarn of Aran weight? Dat zijn namelijk termen die wij in Nederland eigenlijk niet gebruiken. In hele oude babyboeken staat, of patronenboeken voor baby's bijvoorbeeld, staat gebruik middeldikke wol. Of neem 100 gram heel fijn garen. Maar ja, wat voor mij heel fijn is, is voor een ander weer heel anders fijn. En middeldik is natuurlijk ook een vrij vaag begrip. Daarom zijn er yarn standards. In Amerika is er de Yarn Craft Council, als ik het goed zeg. Kijk even naar de link hieronder. En die hebben met de industrie, dus met wolimporteurs, de wolwinkels, de gebruikers en de wolpolitie, zullen we maar zeggen, standaarden ontwikkeld. Deze informatie kan je gewoon gratis downloaden op de website yarnstandards.com. Staat hier. En er is dus een verdeling gemaakt in de gewichten, de dikte van de draad. En dat gaat van het getal 0 naar, en dat is nieuw sinds kort, 7. Het was altijd 6, super bulky, was het dikste garen. Maar sinds de ontwikkeling van het mega dikke garen, waar tegenwoordig al die kleden en kussens mee worden gemaakt, is er een nummer 7 bijgekomen en dat heet Jumbo. Ik kan het allemaal gaan opnoemen, maar dat is vrij saai. Het gaat er dus om dat er verschillende diktes van garen zijn. En als er dus staat fingering weight, daar bedoelen ze mee wat wij in Nederland sokkenwol noemen. Waar ongeveer 420 meter op 100 gram. Die dikte, dat is fingering weight. Je kan er natuurlijk verder op ingaan, want het ene fingering weight is de ander niet. Want als jij een mengsel van merino met cashmere en zijde spint tot 420 meter op 100 gram, heeft toch een ander gevoel en een ander uiterlijk dan een garen wat uit 50% polyester en 50% Texelse schapenwol bestaat. Om maar even een ander soort garen te noemen. Maar om daar een beetje lijn in te brengen, zijn er dus verschillende namen voor verschillende diktes verzonnen. Waar ik het meest mee brei is fingering weight, sokkenwol, zoals dit bijvoorbeeld, en iets dikker. Daaronder staat ook vermeld hoeveel steken je op 10 centimeter ermee maakt. Mocht je dit interesseren, volg dan de link die hieronder staat. En sowieso is die site handig, want er staan ook alle standaard afmetingen voor kinder, dames, heren, babymaten. Bijvoorbeeld voor hoofdomtrek. Dus als je dan zelf een patroon maakt of zelf iets wil maken, kan je daar vinden wat de standaard afmetingen zijn. Mocht je niet een hoofd in de buurt hebben die het formaat van een baby heeft. Ik raad je aan om gewoon naar de website te gaan en daar te kijken. En daar de informatie te vinden die je nodig hebt. Marie-Louise, bedankt voor je vraag. Ik vond het leuk om het uit te zoeken. En ik had ook weer iets nieuws geleerd. Dat er dus namelijk een nummer 7, een jumbo dik garen is. En dat is altijd fijn om te weten. Sluit ik deze aflevering af. Wil je meedoen met de giveaway van de Purple Lady Designs? Laat dan je antwoord achter in de Revelry groep of hieronder op YouTube. Geef me een duimpje, zodat ik beter vindbaar ben. En ik ben heel nieuwsgierig naar wat er bij jou op de naalden staat. Ik zie je over 2 weken weer en ik wens je een geweldige maart. En ik hoop je in het echt te zien tijdens de Knit en Knotbeurs in Tilburg of anders op de Breienhaakdagen in Rijswijk. Dankjewel voor het kijken. Doeg!